schakel de spanning van de desbetreffende lichtkring uit. In de meeste gevallen is dit een automaat van 16 ampère. In onze opstelling bedient één schakelaar één lichtpunt. Let er ook op dat je de correcte lamp gebruikt. Dit kan je zien aan de verpakking van de lamp. Wanneer het een spaar- of ledlamp is, staat meestal op de verpakking vermeld of de lamp wel of niet dimbaar is. Verwijder de toets en de afdekplaat van de oude schakelaar. Schroef vervolgens de houder los en neem vervolgens de schakelaar uit de inbouwdoos. Verwijder de draden door de schroefklemmen los te schroeven. Neem de dimmer uit de verpakking en raadpleeg de bijgeleverde handleiding. Connecteer de draden volgens het bedradingsschema dat terug te vinden is op de achterkant van de verpakking. Nu de draden geconnecteerd zijn, plaatsen we de dimmer in de inbouwdoos. De houder wordt waterpas vastgezet in de doos door middel van de schroeven. Klik de afdekplaat op de houder. Leg de elektriciteit opnieuw aan. Je kan nu gebruik maken van je nieuwe dimmer. Standaard is de dimmer ingesteld om handmatig te dimmen. Met de linkertoets kan je de lamp aan- en uitzetten. Met de rechtertoets kan je de lamp dimmen door op min te drukken. Of feller laten branden door op plus te drukken. De dimmer heeft ook een geheugenfunctie die standaard is ingesteld. Deze functie zorgt ervoor dat de lamp aangaat op de laatst gekozen lichtsterkte. De dimmer kan ook ingesteld worden met vooraf ingestelde niveaus. Door één druk op de knop kan je kiezen voor 0, 33, 66 of 100% lichtsterkte. Volg de instructies in de handleiding om deze functie te activeren.